Schrijf uit! Door! Wat voor die dubbel rijden mij hier neem ik eens mooi aan? Weet dat ik meer van de verkeersregels weet dan jij? Ik weet meer! Kom op! Zullen we het eens uittesten? Welkom bij het CBR. Dit is een toets om uw autotheoriekennis te oefenen. De toets bestaat uit 10 vragen. Wij wensen u veel succes. U wilt naar rechts. Wie moet u voor laten gaan? A. De oude vrouw. B. De mooie jonge dame. C. Beide voetgangers. Wat kunt u na dit bord verwachten? A. Pas op, tippelzone. B. Pas op, slecht wegdek. C. Pas op, lingerie op de weg. U bent net op tijd bij een keukenzaak. Deze sluit over 5 minuten. Mag u zo parkeren? A. Ja. B. Nee. Uw bier wordt warm. Moet u zich hier aan de maximumsnelheid houden? A. Nee, bier moet ten alle tijde koel blijven. B. Alleen als de situatie het toelaat. C. Ja, bier is geen goede reden om te hard te rijden. Een oude vrouw steekt over. Als u flink gas geeft, kunt u er nog net voor langs. Mag dat? A. Ja. Ze heeft geen rood-witte stok en ziet u dus op tijd aankomen. B. Ja, ze steekt niet over op het zebrapad. C. Nee, dat is levensgevaarlijk. Heb je fout? U wilt hier naar rechts. Mag dat? A. Ja, waarom niet? B. Nee, de pijlen geven anders aan. C. Ja, mits u de grijze auto bent op dit plaatje. Wat mag u hier niet doen? A. Parkeren. B. De hond uitlaten. C. Alles wat niet groen is. De irritante hond van de buren ligt midden op de weg. Wat doet u? A. U remt als de situatie dit toelaat. B. Geeft gas bij, dan is het in één keer klaar. C. U ziet dat het een speelgoedhond is en rijdt door. U ziet een mooie jonge dame. Mag u door klaksoneren haar aandacht trekken? A. Ja, zolang u er zeker van bent dat ze knap is. B. Nee, dat is onnodig klaksoneren. C. Ja, als de situatie het toelaat. Het bier is op. Mag u met uw auto snel even een nieuw bier halen? A. Ja, maar pas op voor de politie. B. Ja, natuurlijk. Dit is een noodgeval. C. Nee, rijden met drank op mag nooit. Dit is het einde van het examen. Kijk voor de goede antwoorden onderaan het filmpje. Ja, ik had alles goed. Ja, ik had alles fout. Maar ik ben nog wat cooler dan jij.